Ja, goeioen allereerst en goeioen de meesten op een stream. Die je schenken via Facebook, YouTube of via omroepfriesland.nl. Welkom, liet je commentaar en je tomkes omheen en je hartjes achter en likeus ook even. Meesten in de sale van harte welkom bij deze Iepen blijf. Help, het is 2018. We zitten een paar dagen voor de officiële opening. Eindelijk is het Savier. Fantastisch dat je mij saffelen komt binnen. Ik in aan hoe de koppen rinnen. We hebben een heel leuk programma, Joen, met leuke muziek, met al je Meerskips-projecten die je binnen. En onder eind reiken we ook nog de Meerskips-bonussen uit. En we zeggen mijn meesken die het nou nog belutsen binnen of belutsen winnen bij Culturele Haatstad. Even naar dit hele gebeuren. Daar aan de andere kant stiert mijn collega Patricia. Hoi Hallo Patricia. Hallo. Hoe is het? Het is uitstekend, dankjewel. Ja. Patricia, ik zal er even bij vertellen. Je bent geen journalist, maar je werkt al echt al zo'n 1882 bij Culturele Haatstad. Zo oud ben ik ook weer niet. Nee, nou 1883, maar heel lang in ieder geval. Ja, dat klopt. En Patricia is dus van de organisatie van Culturele Haatstad. En het denk ik bijna wel elk Meerskips-project op papier zien, of net? Ja, in ieder geval honderden. Het is onvoorstelbaar hoe mensen in actie zijn in het kader van Culturele Hoofdstad. Soms al zelfs zonder dat wij het weten, wat we natuurlijk sowieso fantastisch vinden. Maar heel veel mensen die zich bij ons gemeld hebben en waar wij kunnen onze hulp aan kunnen bieden, daar doen we dat. En het is echt onvoorstelbaar wat hier allemaal in deze provincie gaande is. Absoluut. Ja. Nou, fantastisch. Daar geven we dus ik wat van jaren, want Patricia, ik ken hier haast al helemaal niet meer over. En Patricia rint Jutro de Seel om mijn peer van de Meerskips-projecten te praten. Dus waar ben alle jaar even de handen omheen? Waar ben alle jaar nomineerd van de Joen? Even de handen omheen. Hier, daar, Oosje. Daarachter nog, heren. Genoeg om u te kiezen. Als eerste gasten wil ik graag verwelkomen. Hier binnen ze, meesten die het nou ook griezelijke drok hadden. Dus ik ben blij dat ze binnen. 2 van de producers die het bij de Stichting Culturele Haatstad werken binnen. Claudia Woelger en Sjoerd Boutsema. Applaus. Please take a seat. Pick a mic. Sjoerd, hoi. Sjoerd Boutsema, hoi. Ja. Yes. Ja, heel goed. Bedankt voor de zoenen. Jongens, ga lekker zitten. Pak een microfoon. Sjoerd, jij kan niet maar even zijn, want waar ben jij nou heel druk mee? We zijn op het plein een doorloop aan het... Nou, ik ben dus niet een doorloop aan het doen. Maar men is op het plein een doorloop aan het doen. En het begint nu. Nu. Een doorloop waarvan? Van de voorstelling van zaterdagavond. Spannend? Ja, man. Wat, als je daar dan bent vanavond, kan je dan überhaupt eigenlijk nog wel iets doen? Ik liep net even over het Wilhelminaplein en toen kreeg ik last van mijn kaken van de glimlach. Ik dacht, wauw, het is gewoon begonnen. Dus jouw taak vanavond is gewoon professioneel lachen? Het professioneel lachen en kritisch meekijken. Goed. Nou, we hebben ook even op straat kritisch meegekeken. We hebben even op straat te zien. Ja, Gerald, dit is tweetalig. Claudia praat als een Engels. Maar we zijn even de stritten op West om even te zien wat er al je broerst al in de stad. Waar zijn we eigenlijk mee bezig? Ik weet het echt niet, ja. Hoe heet dat hier? Culturele Hoofdstad, volgens mij. Ja, we maken een reportage voor het ZDF, Duitse televisie. Dus wij brengen de stad een beetje in beeld om te laten zien wat we allemaal kunnen verwachten. Maar wat vertelt u de Duitsers dan over Leeuwarden? De geschiedenis, waarom de Oldenhoven schuin staat en over de mentaliteit van de Friesen, dat een van de leukste winkels van Nederland in Leeuwarden is. Zoveel standbeelden hier zijn, Maarten, Harry en Escher van hier komen. Ja, zo alle dingen die jullie alle weten, maar wij natuurlijk niet. Ik sta hier te jongen op dit plateau. Zij horen thuis. Het is best spannend om te doen, valt wel maar. Het geheel is natuurlijk wel een heel mooi, heel uniek gebeuren. We hadden er echt een heel soort zin in, met z'n allen. Dus we moeten hier zo nou dan even zien. Wij bouwen de toren aan van Oldenhoven. We hebben er ook een op Wilhelminaplein en het Gouverneursplein staan. Die zijn klaar. En deze hopelijk einde van de dag. Dus, en het weer zit heel erg mee. Wat is dit voor lekkers? Koffie en thee voor de harde werkers.
Je bent van de catering? Ik ben van de catering, ja, klopt, helemaal. Ja, die man moet even op de tijd wat te drinken gaan. Hoe is het boven? Ja, het was vanochtend wel even winderig. Maar nu is het mooi opgeklaard. De zon schijnt. Perfect weer. Juist. Sjoerd, besef jij het na al die jaren überhaupt dat het nu echt gaat beginnen? Nee, want ik heb altijd, daar zat ik dus net over na te denken toen ik hier naartoe liep, maar voor mijn gevoel is dit een project waarbij je eeuwig iets aan het voorbereiden bent. In mijn geval sinds 2011. Dus dat is een heel onwerkelijk gevoel dat er nou daadwerkelijk wat gaat gebeuren. Dat is echt heel fijn. Ja, daadwerkelijk, maar laten we eerlijk zijn, je hebt ook niet stilgezeten in de afgelopen jaren. Leeuwarden is zeg maar in de afgelopen 10 jaar veel meer ook als festivalstad en cultuurstad zijn ze zich gaan profileren, ook door festivals waar jij aan meewerkt. Heb je het idee dat Leeuwarden nu in Nederland veel meer op een kaart staat als het aankomt op festivals, cultuur en evenementen? Ja, sowieso. Ja, sowieso. Op 2 manieren natuurlijk. Hè. Ten eerste is toen een van de redenen waarom we destijds graag die culturele hoofdstad wilden worden, was ook omdat we voor een deel toch wel vonden dat het moeilijk was om in deze stad wat te ondernemen en wat te doen. En dat er veel cynisme was en het nooit wat wees. Dat kennen we allemaal. Zelfs alle torens staan scheef, weet je wel, dat. En ik heb heel sterk het gevoel dat in de eerste plaats heel erg veranderd is. En ik heb echt het idee dat ik in een andere stad woon dan 10 jaar geleden. En in de tweede plaats merk je ook hoe daar nationaal en internationaal op wordt gereageerd. Vooral ook omdat heel veel van die evenementen en festivals nieuw zijn. Dus heel erg in deze tijd passen. Dus loop je voorop. Nou, dus Leeuwarden staat op een kaart, veranderd, veel bijgekomen. Jij bent begonnen bij een studentenvereniging en daar programmeren van bandjes en gekke avonden. Ja. Nu dus loop je rond op zo'n opening. Is jouw werk in Leeuwarden klaar en is het tijd voor jou om uit te vliegen? Vind je dat? Nou, het is een vraag aan jou. Dat weet Ik kan me voorstellen dat als je denkt, nou, iets van deze grootte en magnitude komt in deze stad op deze manier niet meer voorbij. Je bent gaan opvallen. Dus ja, je wordt vast wel eens gevraagd in de Randstad of in het buitenland, waar zou je wat willen doen, toch? Ja, en daar heb ik heb eigenlijk altijd mezelf beloofd dat ik dit af wil maken, dat culturele hoofdstad, ook al was het soms best lastig. En ik heb mezelf beloofd dat ik in het voorjaar van dit jaar ga nadenken wat ik daarna ga doen. Dat ten eerste. Ja. En dat lastig, hè? Want in die jaren dat je dit doet en je profileert jezelf, krijg je best veel kritiek. Wordt vaak persoonlijk gespeeld. Daar ben Fries een heel goed in. Heb je ooit getwijfeld van, nou, nu is er zoveel tegenstand en geëtter en gedoe en praatjes, ik kap ermee? Ja, ik denk een keer of 3. En wanneer was de laatste keer? De laatste keer was denk ik, wat zijn we nu, 2018? Ja, het zijn 2018. Ik denk begin vorig jaar, zo een beetje tot aan de zomer. Ja, ik vond het echt super gecompliceerd. Ik vond het heel ingewikkeld. Het is, Wat dan? Het stomme is dat soort dingen, dat vergeet je dan ook weer een beetje. Hè? Maar, Denk eens na. Nou, wat ik vaak wel heel lastig heb gevonden bij dit project, is de enorme hoeveelheid mensen die er een vinger in heeft. Een stakeholder is, zeg maar, een mening erover heeft en de hoeveelheid verschillende perspectieven op wat het zou moeten zijn. En dus wordt het soms alle kanten opgetrokken. Het is heel lastig om dan in die orkaan te zitten. Is echt lastig. Maar jij was misschien eerst ook wel iemand die van buiten altijd een ander perspectief bood en zei het kan anders. Zeker. Dus liep je ook een beetje tegen je eigen, is het ook wat je zaait, dat oogstje? Hoe bedoel je? Nou, als je wilde zelf altijd verandering, je hebt van alles opgepakt. Nu zit je bij een officiële organisatie. Kom je dezelfde types tegen en zeg ja, maar het moet anders. Ja, misschien klopt. Maar ik heb het denk ik vooral over, en dan weet ik niet hoe politiek correct of incorrect ik ben hoor. Dit is Epen Up Live, hè? Ja, dat is mooi. Epen Up, hè? Nou ja, mensen zeggen wel eens van, ja, jullie hebben wel 7 verschillende logo's gehad. En ik heb ook wel 6 verschillende directeurs voorbij zien komen. En toen dacht ik altijd, ja, dat is wel zo. En wat een gedoe altijd eigenlijk toch, hè? En toen zat ik daar afgelopen week eens wat langer over na te denken. Toen dacht ik, ja, maar 85% van alle projecten die wij in 2012 en 2013 hebben opgeschreven, inclusief bijna alle mensen die daarbij betrokken waren, die zijn gewoon nog hetzelfde. Dus eigenlijk is er heel veel hetzelfde gebleven. En die inzet van al die mensen vanaf dat moment is ook gewoon onverminderd hetzelfde gebleven. Dus op dat bestuurlijke niveau van de wethouders en de gedeputeerden en de commissarissen en directeurs en alles, is het best wel heel ingewikkeld geweest. Maar als ik echt kijk naar wie zijn er nou daadwerkelijk aan het werk met de poot in de klei, zeg maar, dan zie ik eigenlijk heel veel mensen die gewoon door zijn gegaan. Dat was voor mij altijd de reden dat ik dacht, ja, dan moet ik dus niet weggaan. Wie is gekomen is Claudia. You came here.
Claudia, can you quickly tell, and you have to use the mic, can you quickly tell which projects in 2018 are you responsible for as a producer? Ja, maar ik wil eerst... Werkt dat? Ik wil eerst namens Ipe Minskip hier zitten. En dan? Met de mensen, niet op het podium. Dus ja, ga je gang. Ja, ik hoop dat iedereen... I hope everybody can still see you. This is because we're also streaming. Then I'll sit here. There we go. Where's the camera? Over there. Yeah. I'll sit here. I just think we should sit. I'd rather sit here. Good. Okay, first question. Which potatoes am I responsible for? Potatoes Go Wild, Noordelijk Film Festival, De Rosa. I hate being asked these. Claudia Jongstra, Look at Me, Vad, the new film from the Waddengebied. Dada en Drachten. Second question. Do you still get some sleep? Yes, because I'm so exhausted. All right, good. Claudia, tell us, because Sjoerd started here doing small stuff, grew in what he was doing. You came from, basically from abroad to this area. Maybe it wasn't as known to you before you got here. What did you find in the cultural climate? And I'll quickly translate. Wat trof je aan? Wat was het culturele klimaat hier? Ja, ik was helemaal verbaasd door het programma. Ik heb mijn hele leven in het culturele gebied gewerkt. Door verschillende landen. En ik was helemaal verbaasd toen ik de bidboek heb gelezen. Omdat dat echt een heel apart programma is. Ik heb nooit in mijn leven zoiets een programma gezien. Die gebaseerd is op een grassroots movement. Beneden, niet bovenop, maar vanuit de mensen. Het is echt indrukwekkend. Het is ook cultuur. Niet alleen art voor art's sake, zeg ik altijd. Maar art als een beweging om iets te bereiken. It's really impressive. And in all my years, I've not seen anything like it. When I read the bid book, I went, I want to work here. I want to be part of this. I have presented 8 hours of Russian theatre. This is different. And I want to do it because it's about the future. And it's about making culture mean something. And in the period that you are here, what did you see changes like basically happening under your nose? Heb je veranderingen gezien die eigenlijk onder je neus plaatsvonden? Ja, behalve de stad. Die is heel veranderd over de afgelopen 3 jaar. Yes, what I see is a greater working together. Short was talking about some of the difficulties that we've encountered. But what I see, this microphone keeps phasing out. What I see is people becoming more and meer betrokken bij het project. And I'm so proud to see that. I'm a complete outsider. I see that welcome. I see people working together and striving for something extraordinary this year. Claudia is ontzettend onder de indruk van hoe iedereen samenwerkt en wat er allemaal gebeurt. En dat het van onderopbeweging is en er heel veel in beweging wordt gezet. Vertaal ik even snel. Last question, Claudia. I told Sjoerd. Sjoerd said, okay, are you leaving Leeuwarden now to go and conquer the world? After this, are you gonna stay in Leeuwarden and conquer some more of Leeuwarden? Ga jij, Sjoerd gaat weg. Ga jij hier blijven in Leeuwarden? Ik hoop dat Sjoerd gaat erover nadenken. Nou, maar ik heb een huis hier gekocht. Ik vind het echt gezellig om hier te wonen. Ik wil hier blijven. Ik heb geen baan. Mijn contract loopt tot het eind van dit jaar. Ik wil liever hier blijven. Want voor mij is de achterlatenschap zo belangrijk. Is de vervolgens op dit jaar zo belangrijk. En ik wil een rol erin spelen. Fantastisch. Welkom in de stad. Claudia en Sjoerd. Allebei bedankt. We gaan even door naar Patricia en Joyce. Joyce, waar ben je? Joyce Beukema, is die er? Joyce. Hallo? Steek je hand op, Joyce, als je er bent. Zei mij gisteren dat ze hier vanavond zou zijn. Hem? Oh, Joyce zit in de trein. Wellicht komt ze later nog terug. Zou jij eens even willen informeren bij een ander Minskip-project? Steek de handen nog eens omhoog. Wie is er genomineerd? Kijk eens aan, daar vlakbij je. Nou, Patricia. kijk eens aan. Dan loop ik even naar u toe. Van harte welkom hier. Maar wat fijn dat u er bent. Hartstikke leuk. Kunt u mij vertellen wie u bent en welk project u vertegenwoordigt? Ja, ik ben Femi Lieben en ik ben voorzitter van de roeivereniging in Drachten, de Dracht. En wij hebben een subsidie aangevraagd voor een nieuw vlot. Want we zijn 3 jaar geleden verhuisd naar een andere plek. Meer ruimte, meer leden, dus we moesten ook uitbreiden. En dat is gelukt dankzij de subsidie van het Ipe Minskip. Dat is heel mooi. Bedankt.
Fantastisch, wat mooi om te horen. En mag ik vragen of u ook speciale plannen hebt in 2018 met uw project? Zit daar een extra tintje aan bijvoorbeeld? Ja, wij hebben 9 juni een watersportdag. Die organiseren we op ons schiereiland. Met alle organisaties die met water te maken hebben. Dus met de kanovereniging, watersportvereniging, de suppers, de reddingbrigade, de zevenkenners. Iedereen. En dan hebben we echt een dag alles op en rond het water. Dus iedereen mag komen kennismaken met wat er op het water te doen is in Drachten. Fantastisch om te horen. Nou, ik ben heel benieuwd. De uitslag komt straks en we wachten in spanning. Dank u wel voor uw bijdrage. Ja, hartelijk bedankt en succes met de zenuwen. Inmiddels staan naast mij Willy Darktrousers en de Splinters. Alvast even een applausje. Willy, goedenavond. Goedenavond. Wat heb ik hier in handen? De cassette Glibberburen. Onze cassette. Ja, en cassette, u zult wel denken cassette, maar het is weer hartstikke hip cassettes uitbrengen, hè? Ja, zeker. Kijk eens aan. Volgens Jacob Haasma, journalist die daar zit, maakt jullie een van de beste albums van het afgelopen jaar. Jullie hebben de prijs gewonnen voor het beste concert of beste presentatie in de kelderbar van Vera in Groningen. Ook geen misse prestatie. Wat zijn de plannen voor de komende tijd? Nou, wat ik heel graag even kwijt wil. 2 februari dan hebben wij met Heksenhamer ons 5-jarig jubileum. En dat vieren we in Asterix. Heksenhamer is een kunstenaarscollectief waar wij met deze band ook bij zitten. En waar we 5 jaar lang al de stad een klein beetje onveilig mee proberen te maken. 2 februari hebben we dus ons 5-jarig bestaan. En dan zijn jullie van harte uitgenodigd in Asterix Bar. Ja, en als jullie het gehoord hebben, dan willen jullie gelijk kaarten kopen. Let wel, ik geef vast wel de waarschuwing. Het gehoorapparaat hoeft niet harder, hoor. Dus hier zijn Willy Darktrousers en de Splinters. Applaus!
Billy Dark Trousers en de Splinters. Ja, en meesken, wees gerust. Aasen spelen ze nog een van de wat huddere noemers. Oké, jongens, de opening komt eraan. Dat is nou zaterdag op alle pleinen. En er gebeurt van alles. Maar ja, wat gebeurt er eigenlijk? Dus daarom hebben we daar Jort Klarenbeek van de Stichting Culturele Haardstad. Hoi Jort. Hallo. En Jort, je hebt nou even een korte cursus opening. We krijgen even een korte cursus. Wat gebeurt er op opening? En hoe gaat dat? Jort staat daar en praat. En hier zie je waar hij over vertelt. En dames en heren, kunt u wel even... Mag ik u even onderbreken? Hallo, mag ik u even onderbreken? Wij zijn met het programma bezig en u praat er doorheen. Dus bedankt. Jort, jij gaat tegen mij zeggen volgende, hè? Cue the music. Oké. Yes, we gaan het hele weekend even door samen. We beginnen bij de vrijdagmiddag om 12 uur. Er zijn meer dan 40 basisscholen door de hele provincie die iets hebben gedaan met het lied Seizoere Thuis van Nienke Laverman. Zij hebben daar filmpjes over opgenomen. Zij gaan dat allemaal om 12 uur zingen in de klas. En om 12 uur stipt op vrijdagmiddag gaan ze dat allemaal plaatsen op social media. Dus opeens op vrijdagmiddag gaan jullie allemaal filmpjes zien van alle 40 basisscholen die hebben meegedaan. Dat is om 12 uur. Dan gaan we door naar vrijdagmiddag. Yes, want op de vrijdagavond gaan meer dan 200 locaties door de hele provincie Friesland open. Die openen hun deuren. Dat zijn meer dan 100 musea die gratis toegankelijk zijn. En daarnaast nog eens 100 andere locaties. Dus het kan een buurthuis zijn, de buurvrouw om de hoek. Die doen allemaal de deuren open. En die gaan verhalen vertellen over onderwerpen die bij ons leven, die we interessant vinden. Zie het als een provinciebreed spreekbeurtenfestival. Alle verhalen, de locaties, de onderwerpen, de tijdstippen zijn allemaal te vinden op 2018verhalen.nl. Dat is één website. Next. Ja, zaterdag om 2 uur. Eigenlijk mag ik het nog niet zeggen, want dat is het concept van een flashmob. Primeur, zonder dat je het weet. Zaterdag om 2 uur. Zijn er op 9 locaties vindt er een flashmob plaats door Artje Lambert. Dat is een circusproject waar alle basisschoolkinderen van de hele stad Leeuwarden aan meedoen. 100% van alle scholen in Leeuwarden. Op 9 locaties Circus 2.0. Dus verwacht het onverwachte. Niet circus zoals je het verwacht, maar juist iets heel nieuws. 2 uur. Wat een verwachtingen. Wat een verwachting. Ja, en dan in de avond. Tussen 7 en 9 zal door het hele stadscentrum heen zullen previews te zien zijn van het programma van 2018. Meer dan 60 hoofdprogramma-onderdelen doen mee. Door het hele stadscentrum. Dus langs de grachten, in elk hoekje en in elk gaatje zul je iets van het programma van Culturele Hoofdstad zullen zien. Van 7 tot 9. En zeg je nou cultuur, dat ligt mij wat te ver van mijn bed. De winkels zijn ook gewoon open tot 9 uur. Dus je kan ook gewoon lekker winkelen als je daar zin in hebt. Shoppen is ook cultuur. Juist, en dan om 9 uur dan gaat het beginnen. Dan is voor ons het grote moment voor ons allemaal waarop we open gaan. De openingsceremonie van Culturele Hoofdstad. Dan gaan we los op 3 pleinen. En er staat nog een 4e kleine Oldehove op het scherm. Want ook op het Waagplein zal iets te zien zijn. Er staat een heel groot scherm. En dan kunnen jullie de live-uitzending van Afro Tros gewoon volgen. Er zijn foodtrucks, kan je wat eten. Dus als je zegt van nou die drukte van het plein, dat is niks voor mij. Ook daar is een mooi plekje. Op het Gouverneursplein is het de perfecte plek voor families. Rustig, historische panden. Daar wordt veel aandacht besteed aan taal. Er wordt in het Jiddisch en in het Arabisch gezongen. Op het Oldehofse Kerkhof, dat is echt het plein voor de Friezen. Daar zie je Pieter Wilkens, rapper Quo uit Leeuwarden. En op het Wilhelminaplein zie je Nienke Laverman, het NNO. Daar zie je ook de primeur van het Amerikaanse Friese paard, Tonjes 459. We hebben heel veel liefde voor dat paard. En dat is gewoon de ceremonie. Het is een half uur, dus je staat niet te lang te koukleumen. Maar het wordt prachtig mooi. Echt waar.
En dan is de avond nog jong, dus we gaan nog even door. Welcome to the Village en heel veel andere initiatieven en heel veel andere locaties door de hele binnenstad hebben hun deuren open gegooid. En die gaan tot in de late uurtjes, vroege uurtjes zelfs door. Dus overal waar je naartoe wil, er zijn ontzettend veel locaties waar opeens afterparties plaats gaan vinden. Dus voor degene die nog even door wil gaan totdat het zonlicht opkomt, en dat is nog even, heel veel te doen. Ja, ik zit zo met de burgemeester Jort. Gaat het echt door tot de zon opkomt? Ja, en dat is, hoe laat is dat tegenwoordig in de wintertijd? Nou, zeker tegen 8 al. Ja, ik denk het wel. Ja. Oké, fantastisch. Dat red ik nooit op. Ja, succes. Ja, en het heet een openingsweekend en dat is niet voor niks. Want ook op zondag is eigenlijk voor ons officieel de eerste dag van het programma van Culturele Hoofdstad. Dat vieren we met Marijke Meu in Grote Kerk of Jacobijnenkerk. In het Fries Natuurmuseum het Grote Grutto Theater. In het Fries Museum begint Art Beyond Escher Phantom Limb. Dat is een heel tof programma met lokale, nationale en internationale artiesten die hun eigen twist geven aan de kunst van Escher. En in Museum Drachten begint de Stijl Part 1. Dada in Drachten. Ook echt te gek om te zien hoe Drachten Dada adopteert. Dat was hem, hè, Jort? Dat was hem, ja. Dat fantastisch, is bedankt Jort Klarenbeek. U hoort wel, u hoeft helemaal gewoon niet naar huis. Je hoort net naar huis. Je moet gewoon de hele dag in een stad beloven. Feestje tot 8 uur terug. Dan kun je ergens een ontbijtje heljen. De organisatie is er heel druk mee, maar onze volgende gast is waarschijnlijk ook heel erg druk mee. Burgemeester Vert Kronen. Neem lekker plaats. Vert, want wat heb je op de hals gehaald met al die cultuur? Leuk. Een hele operatie dit weekend. Wat is dan de rol van de burgemeester die ook de openbare orde en veiligheid in de gaten moet houden? Het is natuurlijk openbare veiligheid, maar het is ook letterlijk continu in de media. Dus vanavond ben ik langs de lijn op de radio. Dus vanmiddag opgenomen en dan interviewen ze ook alle mensen in de stad. Dus we zijn door de stad gelopen vanmorgen, dik een uur. En Patricia is ook geïnterviewd. Ik weet niet of het uitgezonden wordt, maar ze hebben heel veel opgenomen. En Immy en andere mensen, Oets. Dus dat gebeurt continu. Kijk bijvoorbeeld ook om 7 uur, of kijk later, want je bent natuurlijk in de stad. Blauw Bloed gaat bijvoorbeeld ook een programma uitzenden over de afkomst van koning Willem-Alexander van de Friese Oranje-Nassau-tak. Omdat de Hollanders waren uitgestorven. Weten we allemaal, maar in Holland natuurlijk niet. Nee, dus, maar zo gaat het de hele dag maar door, de hele week maar door, al wekenlang. We hebben al in 400 Duitse media gestaan. En dan iedere keer met het beeld van, het is eigenlijk Klein Amsterdam met mooie grachten en historisch. Dat was een beetje wat jij volgens mij zelf bedacht hebt. Hè? Van Amsterdam is te druk, kom maar hierheen, want het is net... Ja, toch? Ja, ik heb het een paar jaar geleden al een keer gedaan, want toen was het al voor het eerst van Amsterdam is zo overvol. Ik heb er overigens ook gewoond. Ik vind dat er heel veel overeenkomsten zijn tussen Amsterdammers en Leeuwarders. Dat is ook historisch heel normaal, want Job Quen zei nog een keer tegen me, de meeste autochtonen allochtonen in Amsterdam zijn van oudsher de Friezen. Die zijn er altijd al gekomen met boterkaas en eieren, maar ook met werken. Politieagenten, leraren. Ja, bouw, overal. Maar daarmee hebben we een ontzettende naam. We hebben een hoge gunfactor in de rest van Nederland. En door dit wordt het nog veel groter. En dat is allemaal aanstaande. Nou, ik verwacht dat alles onder controle is. We hebben net gehoord wat allemaal gaat gebeuren. Heel veel zin in. Maar laten we eens even teruggaan in de tijd. Weet jij nog wanneer voor jou zelf het moment was dat je dacht, dit culturele hoofdstad, dat moeten we doen? Welk moment was dat? Dat was na een kort aanloopje in september, oktober 2011. Want toen moest de keuze worden gemaakt, gaat de provincie ermee door, maar dat mocht niet. Juridisch gesproken moest het een stad zijn. Dat zal Jan Nowitzki nog weten. En toen dacht ik, juridisch, nou dan moet ik zeker mijn handtekening zetten, dat doe ik wel. Maar nee, het moest echt door de stad ook gedragen worden. Het mocht wel een stad met omgeving zijn, maar niet een omgeving met een stad erin. Maakt voor ons natuurlijk niks uit, dus we zijn al gauw weer Leeuwarden-Friesland geworden. Maar we moesten toen echt Leeuwarden moest het doen. Dus ik moest ook toen met het hele team, waarvan inderdaad gelukkig heel veel mensen hier nog ook actief zijn, moesten dat was, zeg maar, naar de jury. Dat was de praktische situatie, hè? Dat was hoe het zo gekomen is. Maar dan had je ook kunnen zeggen, nou sorry, maar hebben we geen zin in. Er zijn veel andere dingen die we prioriteren. Dus wanneer was nou het moment dat je... dat was toen. Toen moest ik beslissen, ga ik dat wel doen of niet? Heb ik het college mee? Heb ik de raad mee? Daar waren namelijk allemaal tegen, maar dat geeft niet. Maar toen hebben we toch de flow erin gekregen. En de jury zei toen ook een jaar later, dat was fantastisch, die zei, jullie hebben een dubbele innovatie. Jullie maken er een Minskipsproject van, hè, wat Claudia net zei. Niet een intendant die de opera uit Milaan hier eens naartoe haalt, maar nee, echt al die projecten van onderop. Maar wel met ook mix van goede kunstenaars, alles erbij.
En het tweede was dat we beleidsthema's op de agenda durfden te zetten. Ik heb het nagelezen in het weekend. Het staat allebei letterlijk in het eerste juryrapport. Want we hadden natuurlijk de kleinste begroting. We waren outsider. Maar toen zeiden ze, dit zijn 2 innovaties. Je hebt nog nooit een culturele hoofdstad gedaan en jullie wel. Toen zeiden ze, gaan jullie het waarmaken? Nou, ik ben het met Sjoerd altijd eens. Maar 85% van het programma maken we dus waar. En er is nog heel veel bijgekomen. Hoor je dat, dus Sjoerd? we zitten nu op 120%. Jouw carrière zit gebeiteld. De burgemeester altijd met jou eens. Vert. Toen we terugkwamen uit de jury in 2012, in november. Toen werd ik ontvangen in de Blokhuispoort. En toen kreeg ik een warme knuffel van Sjoerd. Ja. Nou, je weet, als hij een warme knuffel geeft, dan... Is hij echt warm, ja. Vert, blijf heel lang zitten, want jij kreeg net ook knuffels. Ja, ik voel hem nog. Nog 1 vraag, Vert. Wat weet jij wat er gebeurd is rondom culturele hoofdstad? Wat eigenlijk nog niemand weet, ik ook niet, wat je nu eindelijk wel kan vertellen, nu het zover is. Toch? Dat willen we allemaal weten, toch? Ja. Nou, jullie mogen alles vragen, maar kan niet volgens mij hebben we een heel transparant proces gehad, wat ook soms nadelen heeft natuurlijk, want goed nieuws is geen nieuws, slecht nieuws is altijd nieuws, dus dat weet iedereen wel. Ja, nou, het geheim is dat het goed is afgelopen. Ga je nog memoires? Nou, wat ook heel erg leuk was ja, ik ga memoires schrijven, ja. Nou, dan lezen we het daarin terug. Oké. Ja, Vert, hartelijk bedankt. Ja. Vert Kronen gaat ook niet slapen dit weekend, denk ik. Patricia, we gaan gauw naar jou. Zouden de Meanskips-project nog even de hand omhoog willen steken? Misschien achter jou. Eens even kijken. Ja, daar zie ik wat. Ja, kijk eens. Ik ga deze kant even oplopen. Ja, en kom ook een beetje dan als een Sandra zodat Remer de camera ook het kan zien. Ik zag hier een hand, een lange meneer, dat viel op. Goeiedag, goedenavond. Goeiedag. Van harte welkom dat u hier bent. Kunt u mij uw naam vertellen en ook over welk project uw project gaat? Ik ben Geert Lauwers, ik kom uit Bakkeveen en wij hadden Griene Weg. En dat werd echt een Meanskips-project in Bakkeveen. Van de noordoostkant Bakkeveen inkomen vanaf maart, april. Dan zul je wat groeien in de veert. En dat wordt een tuin in het water. Een grote tuin in het water. En wat maakt dit project nou echt een Meanskips-project dan? We beginnen bij de Legere Squal. Die werken al in mei. We hadden 3 kunstenaars die het ontworpen hebben. En er zijn diverse buurtverenigingen en plaatselijk belang die hier aan meedoet. Dat klinkt fantastisch. En hoe ver bent u met het project? Staat u op het punt van uitvoeren al? Ja, wij zijn op het punt van uitvoeren. De pontons zijn regelen. Het ijzer is regelen. Dus het moet groeien. Dus het begint in mei dat we beginnen kunnen te planten. Klinkt fantastisch. Ik denk dat wij allemaal gaan komen kijken. Dank u wel voor uw bijdrage. Applaus. En ik nomineert. Ondertussen ben ik hier, heb je gezelschap gekregen van de crème de la crème van de Friese journalistiek. Jo kennis je vast al, hè? Daar zitten Wout Gerstel van voorheen GPTV. Jacob Haagsma van de Leeuwarden Courant. En Hajo Bootsma van Omroep Friesland. Nou, dat wordt handtekeningen uit Patje, Asen. Jongens, Jim ha eigenlijk alle treien zoent het allerprilste begin deze hele ontwikkeling volgen. En het er skreun en het er in wrotten en wroeten en reportages hoe maken. Wout, hoeveel uur aan zeg maar, televisie bij elkaar heb je denk ik in al die jaren over culturele hoofdstad gemaakt? Als je zo moet schatten. Nou, dat is heel veel geweest, dat weet ik niet. Ik denk, nou misschien wel een paar 100 uur. Ja. En Jacob, klopt het ongeveer dat uw inschatting is dat het in die tijd, dat het oerculturele hoofdstad gong, uiteindelijk gemiddeld gewoon 2 keer per week zeker wel in de kranten stien had? Dat zal wel, ja. Ja. De laatste tijd wel een stuk vaker, in het begin wat minder vaak, maar 2 keer in de week, dat kan wel kloppen, ja. En Hajo, ik ga nou net de omroep ik nog een keer vregen, maar even naar de inhoud. De meesten die het begon binnen en die het zeg maar de troststart had maken naar het eerste bidboek daar, die zijn, wij willen het systeem hacken. He, ja. Dat wie het WhatsApp. Klopt. Toen was het observeerd. Is ze dat naar die idee, is het echt slagen naar die idee? Nou ja, dat pad is wel aardig goed slagen. Maar het probleem is nou dat het systeem op een ei hekt wordt mat. We zitten nu in 2018 het jaar dat de culturele haat er is. Dit wordt griffing geweldig hier. Alleen het probleem is dat het systeem weer het zijn dezelfde problemen omrent als 2011 en 2012. Welke dan? Nou ja, als je 2011 en 2012 week werd, dan zit in die politiek die
die verzandt in discussie. Ik hier toen eens kreeg met Jan Witske nog horen. Ik vrees van, wist nog hoe die stemming wie ooit in de steert, hè, voor het eerste hield. En die eerste goedkeuring. Nou, dat wie kielen. Het maar de hakken hoe de sleert. En als dan betinkt dat je dwanden binnen mooi in principe het zetten van de stip op de horizon. Hè, van je wil een visie hebben op wat Friesland wezen mat. Dat je er zelf een discussie over gaat. Tuurlijk, oké, het gaat om geld en de plan. Ik vond ze toen ik vierste vaag. Wat moest je ermee? En wat is er nou dan? Wist je dat er nou werd in onroer wordt? Nou ja, iedereen had het over de legacy. En het probleem zit hem er nou in dat die legacy, dat hij dus helemaal niet met die wordt. De erfenis van Leeuwarden Friesland 2018. Daar gebeurt niet maar. De politiek gaat er aan de slag. Ze liet het echt zitten. Ik vind echt dat de steden daar grote flaten slaan. Dat benam ik vanuit de gemeentepolitiek de volle meer lutsere maat. Dat je zeggen, nou jongens, we zetten nou een fantastisch hier al 2018, maar daarna dan. En wat dan? Oké. Ja, daar is een grote flatus. En Jacob, dan die de vraag hint hoe Ipe Mierskip moest het worden. Is dat slaggen wat die betreft? Ja, voor een groot pad wel. Als je zo'n Mierskipsproject, dan denk ik dat er wel stappen zetten binnen. Het zo Ipe Mierskip zijn ze. Jerriam is nog? Tjum. Ja. Ipe Mierskip wie het middel om alles te doen. Justo in de uitvoering waarom dat het een Ipe Mierskipsproject is. Nou ja, dat is toch wel de... Hier, ik wil een beetje de gebruikelijke verdachten, dat dan wel weer. Wat bedoel je mij? Nou, mensen die boren plakken, ik was juist... ja, maar oké, maar wat, dus de vraag is van... Is Ipe Mierskip als middel om dingen te organiseren slaggen of net? Dan versta je. Nou, ik denk voor een groot pad wel. Oké. Wout, jij was altijd een van de super enthousiaste journalisten hierover... We gaan straks nog zien dat jij in 2007 de eerste was die dat heeft vastgelegd. Dat laten we straks nog zien in het gesprek met Janne Wietske. Ben jij nog steeds zo enthousiast? Ik mis een aantal dingen waarom ik juist enthousiast was. Vertel eens. Er stond bovenop een van de flats bij het Europaplein een enorme economische impuls. En ik heb de afgelopen jaren constant overal gevraagd, en wat gaan we daar nou aan doen? En dan krijg je hele simpele antwoorden van er komen veel mensen in de stad, dus de horeca maakt omzet. En vandaag zag ik nog in de Leeuwarden Krant een opmerking in die richting, geloof van jou. De winkels zijn open, hè? Ja, de winkels zijn open, dus dat is de economische impuls. Wat had jij je daarbij voorgesteld? Ik had me daarbij voorgesteld dat de economie een vorm van de Mierskip was. En ik heb nu het gevoel dat de economie aan alle kanten erop in moet haken om het erin mee te doen. En dat is natuurlijk, dat geldt voor alles in de Mierskip. Maar ik had er meer een duidelijkheid over verwacht in het geheel. Hajo? Ja, ik zie dat wel iets positiever in, want... maar jij bent van de publieke omroep en ik ja, de commerciële. Dat is gelijk, maar... Nou, Hajo praat voor hemzelf, ja? Nee, maar ik zie dat wel iets positiever, want ik denk dat je krijgt ik daar via erin schermatten. Wat je nou krijgt is een ier waar in Friesland in de spotlight zit. Nou, we hebben genoeg om te verkepen. Het is net alleen dat je schermatten naar wat het nou besmiet. Je moet ik vooral zien naar wat doet het naar de tak omstaat. Nou, als wij dit hier als Friesland goed deel zetten kunnen, als provincie van mensen, hier kan wat. En wij kunnen wat varken krijgen. Als je nou eens Osseldiek, als je nou alle projecten net met wanden binnen hier, dan hebben wij een hele hoop te verkepen en een hele hoop te winnen. Als je nou het wetter. Dat zijn al je zaken die je weer keppelijk in het Friesland 2018. De meesten komen hier, lid het ze machine en dat smiet op termijn genoeg op. Ik economisch. Ja, maar kijk, toen ik hier tot een klein jaar geleden in deze bubbel zat, toen dacht ik dat ook. Maar ik zit nu in het dorpje Harlingen. Ja. Asterix en Obelix zijn we zo langzamerhand geworden daar. En daar merk ik er geen moer van. Het leeft niet. Heeft dat ook iets met de Harlingers te maken? Ongetwijfeld. Ongetwijfeld. Want ik weet... Want ik zei vertellen, Wout, ik weet nog 1 keer... Toen was ik met een Harlinger en die zei... Shit, ik ben iets vergeten. Ik zei, nou, ik wil wel even op je auto passen. Zei hij... Waar kom je vandaan? Ik zei Leeuwarden. Zei, doe maar niet. Ligt dichter bij Duitsland. Dus misschien. Maar zo negatief ben ik nou ook weer niet. Nee. Want ik denk dat de openingszin die jij zo ongeveer had... van het is veranderd in Leeuwarden. Ik denk dat het doel van culturele hoofdstad al lang bereikt is. Want het is allemaal anders geworden. 10 jaar geleden was het toch een zielig hoopje hier. En het is nou toch iets waar we
als alle Friesen trots op mogen zijn. Inderdaad. Jacob, laatste vraag ondij. Valletta hier 80.000 mensen. Het was een heel groot spektakel. Misschien gaan mensen op de filmpjes zien of de foto's zien, een grote pop en al die projecties. En onze baas zei bij Jim de baas van Cultureel Hartzet zei bij Jim in de krant, hij zit er, Tjeerd van Beckham zei, ja, maar wij gaan voor het gevoel, net voor het spektakel. En wij gaan van 40.000 man. Is dat een goede keuze, denk je, voor de opening? Nou ja, ik moet een maatje hoeveel mensen een kerstje berg op die treienplein. Dat is puur praktisch, jongen. Lijkt mij een goede kar. En verder, ja, het moet maar blijken wat we te zijn krijgen. Wat zijn die verwachtings? Nou, ik heb er onderhand wat hele verwachtingen van. Dus ik heb morgen een afspraak met Ira, de artistieke lijster van het hele. En ik dacht van, nou ja, 2 dagen van tevoren, nou, die had nooit tijd voor zo'n simpele pennenslaaf van de louter kranten. Maar nee, dat komt makkelijk. Het schiet helemaal aan het zenuwachtig te wezen. Nou, dat simpele feit alleen al, dat ja, ik ben wel vertrouwen. Nou, wat fantastisch, want ze zei je nu, hoe komt het erbij om u te nodigen zo vlak voor de opening? Dus, nou. Verschil moet er wezen. Ja, nou Jacob, die kist, die heeft maar weer in de pocket. Dames en heren, het Friese Journaal, tenminste een vertegenwoordiging. Dankjewel. Blijf maar even zitten, want dan zit je mooi op de eerste riege bij. Het volgende optreden van Willy Dark Trousers en de Splinters.
Dark Trousers en de Splinters. Dankjewel. Patricia. Dat doen we allemaal. Aan jou even. het woord. Dankjewel. Onze oren weer even in de gespreksstand zetten. Ik heb gehoord dat Joyce intussen gearriveerd is. Ik zie daar iemand verschrikt opkijken. Ik loop even naar jou toe. Goedenavond Joyce, leuk dat je er bent. Je zat vast in de trein. Ja, klopt. Ik zat nog in de trein, ja. Hey, kun je vertellen wat jij van plan bent in 2018? Zeker. We doen een project in de Vrijheidswijk. Dat heet Moeders en Dochters. En dat gaan we theater maken met ze. En er zijn natuurlijk meer dan 70 verschillende culturen in de Vrijheidswijk. En hoe mooi is dat om dat te verbinden en nader tot elkaar te komen door middel van theater. En natuurlijk koken hebben we echt als concept, zeg maar, waar we mee beginnen. Want koken verbindt natuurlijk enorm. Je kan veel van elkaar leren en van elkaars eten genieten. Dus van daaruit gaan we het doen, ja. Dat klinkt te gek. En hoe betrek je al die mensen in de Vrijheidswijk? Staan die te trappelen? Moet je ze overhalen? Hoe gaat zoiets? Dat is altijd een uitdaging. Maar een leuke uitdaging. Want ik heb vorig jaar ook in de Vrijheidswijk theater gemaakt. En dus dan heb ik al een beetje ervaren. Maar eigenlijk zijn ze wel heel enthousiast. Vooral omdat het om eten gaat. En dan is het al heel erg van... tuurlijk willen we vertellen. En ik leg ook uit dat ik zelf helemaal... Sorry papa en mama, bijna niks heb meegekregen over eten. Dus dat ze maar heel veel willen leren. En dan zijn ze heel enthousiast. Dus ze willen graag vertellen. En ze laten ons al van alles proeven al als we op huis op bezoek komen. En dus dat is allemaal super. Dat klinkt waanzinnig. Ik wens je heel veel succes. Hartstikke tof project. Dankjewel. Applaus. En dan praat ik even de peermeter vol die Patricia Rinnemat om de microfoon te aan. Ik denk de meest populaire columnist van de Lauwe Kranten. Dat is niet waar. Vinden wij van wel. Als het ontkennen is het zo. Dames en heren, Azing Waldhuis het voor u. Ik weer speciaal voor Van Joen een column. Azing Waldhuis van de Lauwe Kranten. Goedenavond. Deze column is een amalgaam van een aantal columns die ik heb geschreven en een stukje weblog. Dus misschien herken je het. Een paar weken geleden op straat. Meneer, mag ik u iets vreemds vragen? Zei een tengere vrouw met rode jas en rode broek op het Raadhuisplein. Ik liep er met de hond, die me richting het Oranje Bierhuis trok. Maar daar deden ze net de lichten uit. Het liep al tegen 12. Daarna snuffelde hij nieuwsgierig aan haar been. Ze had een doorrookte stem en donker haar. Zeker, zei ik. Het zal wel weer om geld gaan, dacht ik. Als ik nou een mooi liedje voor u zing, dat u zelf uitkiest, geeft u mij dan €1? Ik zal het eerlijk zeggen, daar wil ik een blootje voor kopen, zei ze. Coffeeshop Liberty om de hoek was nog open. Is een blootje maar €1? Vroeg ik. Nee, 2, maar ik heb al €1, zei ze. Welke talen zing je dan, wilde ik weten. Als ze Frans zingt, vraag ik om je ne regrette rien, dacht ik. Leek me mooi op zo'n leeg stadsplein. Engels en Nederlands, zei ze, wat je maar wilt. Nou, ik heb net The Western Godless gekeken, zei ik. Dus misschien een countryliedje? Vindt de hond ook leuk. Dat laatste verzon ik. De hond houdt vooral van wat hij op kan eten. Don't tell my heart, begon ze, vrij naar Billy Ray Cyrus. My achy breaky heart, I just don't think he'd understand. Die ken ik goed, want die draaiden mijn ouders vaak. Daar vind ik niet zoveel aan, zei ik. Ik overwoog om Don't Fence Me In te vragen, maar dat kent niet iedereen. Doe maar Stand By Your Man. Ze zong het refrein. Stand by your man and show the world you love him. Keep giving all the love you can. Stand by your man. Ik had gehoopt dat iedereen in zou vallen. Even mooi als Tammy Wynette zelf, zei ik en gaf haar €1. Geniet van je blootje, je bent er vast hard aan toe. Heel hard, zei ze. Ik heb de hele dag al stress. Stress komt uit jezelf, dat weet ik wel. Maar ik moet nu gewoon even lekker tot rust komen. Een paar dagen later had ik nog een culturele ontmoeting. Met een man die met een Van Gogh in zijn tas rondliep. Om te verkopen. Maar niemand, klaagde hij luid op, wil een Van Gogh. Mijn Van Gogh wil niemand kopen, zei hij. Hij is maar €10. Dat is wel bijzonder, zei ik. De meeste Van Goghs zijn veel geld waard.
Wilt u hem niet kopen, wilde hij weten. Hij is maar 10 euro. Ik wil hem verkopen, want ik heb honger. Ik ben dakloos en dan kan ik wat patat kopen. Nou, ik heb het huis al vol hangen, zei ik. Waarom probeert u het niet bij het museum? Heeft u dan geen 20 eurocent voor mij, vroeg de man. Daar kunt u nooit patat verkopen, zei ik. Maar ik heb ook nog wat muntjes, zei hij. Weet u wat, zei ik. Ik geef u een paar munten van 20 eurocent en dan wil ik de Van Gogh even zien en een foto maken. U kunt hem ook kopen, zei hij hoopvol. Het mag ook voor 5 euro. Nee, ik hoef hem niet te kopen, zei ik. Alleen even zien. Hij haalde hem uit de tas en hield de koffiemalende vrouw omhoog die in Museum Kröller-Müller hangt. Het is natuurlijk wel een reproductie, zei hij. Als ze echt was, dan durfde ik daar niet mee over straat te lopen. Nog eentje dan. Deze week stond ik in de rij van de kassa bij de Jumbo. Achter me een wel 2 meter lange man, tanige man met woest haar, die 2 blikjes spitbier op de band zette. Die zijn zo goedkoop hier, zei hij tegen me. En in 1 moeite ging hij door. Jij lijkt op mijn vriend die in Amsterdam woont. Die heeft precies zo'n hoed op. En die heeft ook een grote tatoeage in zijn nek van Ajax. Daar is hij helemaal gek van. Tot hier toe. De lange bierliefhebber deed zijn haar omhoog om het aan te wijzen. Ik heb geen tatoeages, zei ik. Ook niet van Ajax. Hij wel. Echt een hele mooie, zei hij waarderend. Ik bedoel maar, als zelfs de verwarde mensen in een stad los van elkaar op straat over kunst beginnen, kun je werkelijk spreken van een culturele hoofdstad. Dank u wel. Asink Woutals, hartelijk dank. Op het podium vraag ik nu Oets Westerhof. Applausje. Hoi Oets. Oets, de meest even steenblowen, want ook gist iets vertellen zonder dat ik er wat hoef te vregen. Ga hem gang. Vertel wel even onder meesken was de oude jaren heel kwart al je dien hebt, zodat ze even weten van waar je dit erin. Ja, van waar is het erin? Nou, dat is heel aardig, Joert. Mijn broer en zuster ben hier in de Seel. En die ben heel nieuwsgierig, want die hoop je dat na keer. Ik ga net zo heel veel lidmaatschappen in mijn leven, maar één daarvan is wel van de toneelvereniging Nijbegin. En die hoop je dat ze jong hier een prijs winnen. Dus ik hoop mij haar mei. Maar ik had er geen invloed op hoorn, maar ik nou al zeggen. Ja, 2012, toen wonnen we de prijs. En toen moesten we wat. En dan gaan mensen de hele grote fantasieën bij hoe dat al hier georganiseerd is. En ik denk dat het goed is om even uit te lezen hoe zo'n programma tot stand komt. We hier op dat stuit een mevrouw uit Australië, Sume Colley. En die moest Friesland een beetje kennen leren. Dus die ging met Klaas Toering, hier zie je net, op stap. En dan gingen ze door de hele provincie in. En melkfabrieken, naar kossen en dat soort dingen. En toen wint ze in de kos in Sijsbjerm en dus zei Sue, dit is eigenlijk wel een mooi plak om een theatervoorstelling te maken. Dus toen zie je daar naar Sjen en nog eens op Trottinken. En toen zei Klaas, ik bel je Stef even. Stef Avenzaat van de Lawaai in Drachten. En toen kwamen ze op het idee van, wie maakt de orkater bel je? Want, hoe heet er alweer, die komt ook uit Drachten, dus we zullen er eens even nog ha. En toen zei Orkater, dat doen we wel, maar het gaat vanzelfs wel over Polen en Friesen die daar te jaren binnen. Dus we willen er een Pools zelskip bij gaan. Nou is er een Pools zelskip en dat is dan weer het artistiek leider en die heet Redbad Kleinstra. Opgroeid in Amsterdam, maar wel bij Frieske roots zelfs. En dan komt er ineens de vaststelling Lost in the Greenhouse. En voor heel volle projecten zou ik precies hetzelfde verhaal vertellen kennen. Dus je denkt vaak van zo'n programma dat is al hier, zal maar even betocht en del zetten van Bob Hoor. Maar dat is gewoon een proces waar heel volle mensen in belutsen binnen. En ik denk dat dat de essentie van uw IPM-skip is. Dat is dat we ervan zorgen dat op heel volle plakken er beweging is. En het mooie van beweging is altijd dat er mensen binnen die het voorop gaan. En die zeggen, wie maakt je dit weer? En Patricia en ik zitten daar met nog 2 mensen de dag nadat het begon. En nu zoals dat er duizenden mensen waren winnen met die culturele haatstad. En ik vind dat fantastisch. Dat is wat mij betreft de grootste erfenis van culturele haatstad. Dat je snel litten, dat je in zo'n ingewikkeld proces werd elke gewoon zei, ik doch dit, dat er dan echt wat gebeurt. En
dan hoeven we ons in die zin wat minder zorgen te maken over de toekomst als dat H.O. Bootsman is die. Zo wie bedenken je nou een paar lijnen in uw culturele haardstad, waarvan we zeggen, daar willen we mee verder. Kening van de Grijde, de biodiversiteit in Friesland, we kennen dat wel negeren blijven, maar dat is gewoon op het geleed, daar moet nou in investeerd worden en dat moet terugzetten worden. We kennen nog heel lang eenmaal over vergunnings in het waardgebied, maar Joop Mulder met zijn sense of place, die moet gewoon terug, omdat we weten dat het weerde had voor ons alle jaar. En dat betekent vanzelfs dat er nog een protte gebeuren moet in politiek, in bedrijfsleven, in maatschappelijke organisaties, maar daar moeten we mee los. En dat is denk ik de essentie. In zo'n proces gaan heel veel mensen een rol spelen. Sommigen had accent heel bot lijn op alles wat met natuur en biodiversiteit is. Bouwen de boer met zijn gekke idee om 14 dagen fossielvrij te reizen. Maar het gebeurt wel, we doen dat gewoon met z'n allen. En dan zie je echt dat mensen die het net meer buurs binnen, zoals Jocko IJssen, die het altijd erop hammeren had van, maar de band uit de moeilijke weekend in Ljouwt, die moet er echt mee doen. Zijn Adje Lamberts, dat is echt zien verdienste dat dat volkopbokst is. Nou, dat soort individuen, die hadden de hele tijd als in een soort van, ja, hoe heet dat, hoe heet dat nou, zo'n ding met zo'n kost, met zo'n pinball wizard, zeg maar. Een flipperkast. En zo gaat het eigenlijk bij al die ideeën. Het is een soort van flipperkast. Waar starig gewoon wat uit groeit. En die flipperkast, die horen we gewoon aan voor de komende jaren. Zo weer het. Ja, en dankjewel. En nog even voor de duidelijkheid, we hebben een foto van Jocko. Want Jocko is er zelf niet meer, hè? Nee, Jocko is dus ontvallen in het najaar. En dat is voor ons al jaar een heel dravig moment geweest. En dat is het nog steeds, want we missen hem nog in zijn ambitie om voor de mensen die het echt nederig gaan, om daar wat onder te doen. Dat is raar ons aan proces. Jocko is er net meer. Tjebbe Hettinga, die had bij ons mij West. Ik wie erbij bij de eerste competitieronde. Die wie er echt bij. En die binnen er gewoon niet meer. En dat is een hele rare start van zijn culturele haardstad. En de andere kant is, in haar werk leven ze terug. En het is aan us om daar wat van te maken. Graag nog even een mooi postuum applaus. Ekva Jocko IJssen. Patricia. Dankjewel, Jacco. Mag ik nog even wat handen zien? Want ik ben ondertussen alweer vergeten. Ik ga een beetje een risico nemen, deze kant op wandelen. Ik moet heel strak en krap hier. Goedenavond, zag ik hier een hand? Goedenavond. Hoe is uw naam? Rinneke de Haan. Dag Rinneke, van harte welkom. Welk project vertegenwoordig je? Wij doen de rockopera Tommy. Oh, oké, in Jouren, uit mijn hoofd. In Jouren, in Park Heeremastaten op 13, 14, 15 september. Fantastisch. En kun je er iets meer over vertellen? Ja, de initiatiefnemer zit tegenover mij, Rudolf Valkema. Een grote fan van The Who. En die kwam 2 jaar terug met die plannen. En op de een of andere manier waren we ontzettend enthousiast, maar we kregen het niet van de grond. En vorig jaar kwam ik in gesprek met de wethouder van de gemeente Frieske Marren. En daar vertelde ik eigenlijk van ja, wat we eigenlijk wel heel graag willen. En hij zei, nou, dat is natuurlijk een prachtig project in het kader van 2018. En nou, hij heeft ons eigenlijk een beetje weggeholpen met de gemeente en de cultuur. En zo zijn we geholpen om wat subsidies aan te vragen. En ja, we kunnen los. Dat klinkt hartstikke goed. Ja. En is een bekende rockopera Tommy. Is hij ook in het Fries voor onze Friese inwoners? Ja, hij is helemaal in het Fries. Peter Siemenga die is verantwoordelijk voor het schrijven en het overzetten. Teun Planninga speelt Tommy. Ted Roosendaal is ermee. En er zijn, en vanuit de regio doen we ook heel veel. Vanuit Jouren zelf, wat betreft de band. Big band erbij. Ja, alles wat er maar bij komt. Dat is natuurlijk een prachtig verhaal. Spannend. Denk je dat je wint? Ik hoop het. Goed zo, ik hoop het ook. Veel succes nog verder. Dankjewel. Juist. Hartelijk bedankt.
Dames en heren, ik heb nog een heugelijke mededeling. Want van nu aan tot overuren binnen drankjes vergees. Die wil je aanbinden door de provincie Friesland. Maar net de whiskies en de Berenburg, hè? Denk er even om. Bij mij kamer is nou Jan Kleestra. En ik herzelf natuurlijk de oude weeking dat je alles in de gaten horen wat uit 2018 giert. Ik wat bijvoorbeeld online stiert. En daar voelen me de bijdragers en sister wat u vertellen, Jan. Van die gezichtspunt uit. Hoe dit hier culturele haast zit hier op. Daar je ook die aasten het woord van. Maar kist u heel even een kwart uitlezen. Waar bist u en waar dost u? Nou, ik heb het ik al in het verhaaltje een beetje samen. Ik ben dichter. En ik schreeuw over het loon en over het groen. Maar name in het lege midden en in het marktgebied. En die gebieden die binnen ziek. De ziel daarvan die lijdt en het is eruit stonden. Maar gelukkig, in oktober dan komen de gwozen. En het eerste lood van gwozen is hetzelfde als de eerste zwel in de maaitijd. En dat krijgen we hier een hele winter lang. Ik weet niet dat er wel eens iemand op een slierplak geweest is, miaans betiet of tjenioentijd. Maar dat is een natuurfenomeen hier in Friesland dat het bijna singeliekes is net. Dat is echt waanzinnig. Dat is geweldig. Als er een van Planet Earth of BBC vreetje zoest om een aflevering te maken over het leven van zijn goes, hoe die hier komt en hoe die reist, dan zullen we de oren thuis op het werk al je maar verwondering over die aflevering praten. Maar net in Friesland. Daar hebben we het net, want gozen eten gas en dat mag net. Daarom moeten ze deden. Ze moeten aanmaken worden, massaal deermaken worden. Volgens de politiek moeten de komende jaren 200.000 gozen per jaar deermaken worden om de aantallen wat weer om te brengen. En dat ben net alleen nog maar gozen. We maken volle meer deer hier in Friesland. Het lijkt het wel alsof het natuurbeleid in Friesland erop gericht is om zo vol mogelijk deer te maken. In koele bloeden worden ze uit de lucht sketten. Toch zielige, laffe mannen in camouflagekleding. Op een goede sneeuwte morgen dan is het krek oorlogsgebied in het lege midden. Als daar de eigen dicht doest, dan denkt het echt als die een reportage van het journaal stiert, dat speelt het in Syrië of in Oekraïne. Het is gruwelijk en onzinnig en het is vooral laf en kweer. Het ontwikkelingsniveau van een volk, dat kiest maar namen aanlezen hoe we met de groen omgaan, hoe we met planten en beesten omgaan en vooral ik met uzelf. En als daar nou just, dan is het Frieske volk barbaars en laf. Het stiert 4 van een goed menswezen aan dat in liekwicht maar alles om haar heen libbet. Elke goes die wij deer maatje we ik een liedstukje van uzelf deer. En tegelijk binnen wij culturele haardstad van Europa. We willen de vrouw graag uw culturele leven litten. Hoe mooi Friesland is. Hoe bijzonder wij als meenschap binnen en hoe bijzonder dat wij met ons groen omgaan. En hoe we daar maar verbonden binnen. En komend weekend is de opening en het feest hier in Ljouwert. Je hebt er een protojet. Maar tegelijk, om de stad heen gaat de slachting gewoon terug. En figuurlijk doen ze de feestgongers hier tot de ankels in het bloed van de gozen. Het is onbegrijpelijk dat dit nog bad in 2018. En dat hier haast ik geen eentje in het verwar komt. Tjen dat deermaatje van onschuldige prachtige beesten. Die onverschillig is, die is verschrikkelijk. Het is us goed menswezen onwaardig en het maakt het us heel lieds. En die culturele haardstad, die zal us en mij net redden. Jan Kleestra, bedankt. Hiervoor, bedankt voor die bijdrage. Dames en heren, ja, dit hier het Iepen Up. En bij Iepen Up kan else mening, else inzicht kan onbar komen. En dat is wat we bereiken willen. En dit is ek een loert. Ik wil vragen uit Bert Loper hier komen wil. Want Nies krijgt hier Oets Westerhof al even hoorn over Tjerbe Hettinga. Bert, pak een microfoon. Even heel kwart. Kist u even vertellen. Om de meesten die het misschien net weten waar sto bist. Waar bist sto en waar bist sto van? En wat doe je?
Ja, ik ben Bert Loper, directeur van Tresor, het Fries Historisch en Letterkundig Centrum. En dit hier binnen de culturele haatstad Land van Taal ben we Oost-Dwaande met Friese literatuur. En ik vind het geweldig dat ik op deze jong nog even in 3 minuten stilsteen mij bij de man die we dit hier zou missen zullen. Hoe neemt het al. En dat is Tjerbe Hettinga. En ik ben vregen om een ode te brengen aan Tjerbe Hettinga. Maar dat doe ik net, want ik zoek mezelf een beetje belachelijk meidje. Want als ik zijn gedichten voordraag, dan ken dat net. Hij die dat zelf zo geweldig, dat moet ik net doen. En ik oren de prachtigste dingen hoe Tjerbe zijn Tinkon David van Rijbroek in een van de afleveringen van Zomergasten. Dus ik hoor geen ode, maar ik wil een filmpje zien laten, een heel bekend filmpje van 2 minuten. Had je me nog verder zien willen, show op YouTube op Hettinga en Medellin. In 2000 toen treden Tjerbe Hettinga op het grote poëziefestival in Colombia, Medellin, in het Friesk. En je denkt, ja, die 2000 mensen daar, die verstaan er niks van, die ben net interesseerd. Maar als je naar dat filmpje zegt, het is fascinerend hoe het mensen in de betuining rijtje van de poëzie, het loert, de stemmen van Tjerbe Hettinga. Het is werkelijk een van de meest ontroerende fragmenten uit wat ik zeg maar een film van Friese literatuur ken. De Shodder Jong zelf in alle concentratie nog even naar. Maar nou even in 2 minuten een ode aan Tjerbe Hettinga, die ik een hele belangrijke emotionele basislijn heeft aan het succes van culturele haatstad. Doet hij mij de delegatie bij de jury wie een ode aan Tjerbe Hettinga, toch Tjerbe Hettinga zelfs. Dank u wel. Kom lekker bij me zitten, Bert. In Medellin, Colombia. Te amo, Medellin. Te amo, Colombia. Con mi todo corazón. Con mi lengua frisia. Hij dronk, hield zijn heren, de strakblauwe heren van een fiscusvrouw in het zwart, troffen hem betiezen bij de blannen. In het zoel midjeskaart van verlegen zedes, rook van fisk en hars, zich door zee en sloepen leeg. Stil stier zij, wilst haar verzonken, heren zien drinken, zeer in nacht van smoorde loeden, leefde stoorst. En de goeder jouwske kroek op haar noos, krokken schouder, naast een ezel, blauw en stil. Troch het blanke hier van haar ieren de zee, om haar heupen de branding tussen beide verstommen, troch het stwarmien van een ogenblik stilte. Zingen dronk, en zien hoe de fisken zien haar liedse sloppen, stadig liedser waren, de van ontjet drippende netten van de sterren, strakker, voller, twa hele landen griene haven in dreuwen, maar het zout van de zee fin in de wind door het brutse nies in de glazen op een terras, maar zwarte slangen, witte ames. En het paard naar Rutte, naar haar heuvel op de klappen trof vanwege fiskersmetten, hier is uitlijn, viel dat er komen zou, en hij wie haar heuvel beklom. Hier hem laven aan haar kroek. Muchas gracias. Fantastisch, fantastisch beeld. Bert Loper, bedankt, van Tresor. Dan gaan we even nu naar de orenkant. Goh, Patricia, ik wist net dat je mij tatoeëerde man omgongst. Ja, nee, dat schijn ik ook te doen. Wie hebben we daar? Nou, wie hebben we hier? Stel je voor. Hoi, ik ben Bonnie Dijkstra. Van harte welkom, Bonnie. Leuk dat je er bent. En wie heb je bij je, even voor het publiek hier? Nou, de meeste mensen kennen hem wel natuurlijk. Het is Pablo, mijn grote vriend, hè. Kun je nog een klein beetje vertellen waarom Pablo zo belangrijk voor je is? Ja, weet je, Pablo ben ik tegengekomen op het moment in mijn leven dat ik het heel moeilijk had. En ja, weet je, toen hij in mijn armen lag, werd ik weer blij.
Dus hij is mijn alles, mijn bron van inspiratie. Dat is toch een prachtig verhaal. Dat kunnen dieren voor je doen. Hey, kun je ons wat vertellen over waar je bijvoorbeeld op dit moment allemaal mee bezig bent? Nou, ik ben met verschillende dingen bezig. Ik ben bezig met een grote expositie te organiseren. Ik zou een hele grote expositie houden dit jaar in Post Plaza. Maar helaas laat Post Plaza mij zitten. 2 maanden van tevoren zeggen ze van ja, weet je wel, we zien er toch vanaf. Dus ja, we moeten even wat anders zien te verzinnen. Wat ga je nu doen dan? Nou, ik ga een galerie openen in de Ooststraat. Dus, maar ja, goed, dat is een stuk kleiner natuurlijk. Ik heb iets van, afgelopen jaar 120 werken gemaakt. En daarvan wou ik toch minimaal 70 werken tentoonstellen in Post Plaza. Dus, ja. Hoe zit het met de vuurtoren? Heb ik iets over gehoord? Nou, vuurtoren, ik weet niet hoe je daarbij komt. Het wordt geen vuurtoren, maar ik ga een windmolen schilderen. Windmolen, ja. Windmolen, ja. Ik haal ze altijd door elkaar, die twee. Ja, ze lijken ook wel zoveel op elkaar, hè? Maar ik ga een windmolen schilderen. Dus ik denk, nou ja, hoe hoog zo'n ding zijn? 50, 60 meter hoog. Ja, dus bus schilderen bedoel je eigenlijk, hè? Niet schilderen. Nee, bus schilderen, inderdaad. Ik ga een bus schilderen. Dus ik ga een klein bakje omhoog. En ik begin boven en ik eindig beneden als het goed is. Dat zou wel lekker zijn, ja. En ik hoop niet op een verkeerde manier natuurlijk, hè. Want, ja... Hey, en wanneer kunnen we je zien, je werk? In de Oosterstraat? Nou, in Oosterstraat, we gaan, als het goed is, eind februari gaan we open. Dus ik hoop dat dan, nou ja, goed. Hè? En dan gedurende het hele jaar. Ik ben nog wel op zoek ook naar een andere locatie. En ja, weet je, voor de rest ben ik met heel veel dingen bezig. Ik ben net voor de tweede keer naar New York geweest. Ik heb verschillende werken nu verkocht in New York. Dus ik ben aan het netwerk. Ik ben bezig met een kledinglijn op te zetten. Dus ja, van alles. Dat klinkt fantastisch. Ik wens je heel veel succes, Bonnie. Dank je wel. Bonnie Dijkstra. En het kan heel goed wezen dat je hem alle jaar wel eens een keer wat van hem schoen hebt. Want hier de bregen, die bij u's mem, daar hing het zien doek onder. Dus als de breg omheen stiert, wat in de simmer natuurlijk elke keer is, dan zul je zien werk. Ja, en ondertussen is hier ons coach. En ja, ik vind dat verdient het wat mij onbelangrijk een heel groot applaus. Namelijk, ja, waar ken aan het? Janne Wietske de Vries. Ja, Janne Wietske, misschien ben de grif nog meesken die het net weten. Van die ene persoon. Vertel nog even heel kwart. Wat heeft jou mij culturele haatzet te krijgen? Geen. Heel kwart, hè? We praten dan verder. Nou ja, ik ben daar in 2007 mee begonnen. En dat is 10 jaar alleen. Dus het is al 10 jaar mijn droom. En nu is het hartstikke vier. Dus ik ben heel gelukkig. Ja, en 2007 dus. Daar heb ik dus nog beelden van. Ja. En het is al zo lang lien. Ze ben het Engels HD en ik net breedbeeld. Ja. En in de ondertiteling weet ik nog Janne Wietske de Vries mij een F. Sterk in het begin van het filmpje. Dan geven we even naar Shane, jongens. Dit zijn echt historische beelden. Dankjewel Wout Gerstel van GPTV voor het beschikbaar stellen. 2007. Friesland, Sjen, als één cultureel gebied van 650.000 inwoners. Een metropool van talent, kun je dan zeggen. Als wij dat verhaal, dat culturele profiel scherp krijgen, dan kan de provincie daar een programma onder lezen. Opbouwend naar Friesland, culturele haardstad van Europa in 2018. En laten wij dat nou eens net Fries eigen doen. Dus net eenmaal op uw postzegel en wat leven jullie te loopgraven wij. Maar crossmediaal, ook ziekje, moertje, creatieve mensen, culturele ondernemers, bestuurders en vooral-Friezen. Wij hebben al een sterke identiteit. Wij hebben een soort talent. Nou nog een uitdagend cultureel profiel. Ik wil daar graag een binnende rol in spelen. Juist. Ja. En Janne Wietske, hoe is het? Ja, nou ja, ik zou het correct al. Ik ben hartstikke gelukkig dat het zo vier is en dat we dat morgen maar opredden hebben. Nou, dan keer dat zo binnen en ik viel die sfeer en ja, wat er al nog komen gaat, nou, dat is natuurlijk fantastisch om mooi te maken. Ja, want do bist gedeputeerde West, dan ben je bij de provincie soort, dan vier je het beleid uit of je betinken dat van de Partij van de Arbeid. En wie is tot
na de winst nog deputaire. Toen is de politiek de Kamer bij verkiezingswest. En nou ja, we gaan net helemaal herhalen waarom het slag is, maar daar kwam ze net waarom als deputaire. Wie dat, en koers dus net zeg maar de klus toen het eindelijk begon om het op te zetten naar de winst. Ja. Koers eigenlijk op die manier net ouwmeisje. Wie dat ik heel pijnlijk van die. Nou, daar ga ik natuurlijk wel even nog wennen, matten. Ja, want de begint me iets en de wist er samen verboen. En om dat los te laten, dat is persoonlijk is dat gewoon dreig. Maar ik wist dat je er al je bij in de politiek. En doet ik in 2007, daarmee begon, dan wist ik, er zitten nog 2 verkiezingen tussen. En toch is het de moeite waard om zo'n hele lange rinnende beweging in te zetten. En er wist van tevoren dat een heel soort mensen zullen die eindstreek net in diezelfde rol beleven. Maar ik vond het geweldig om daarbij te wezen. Maar van dat loslitten, dat in 2000... Nee, 15 weer. 15, ja. 14? Oh god, man. Je hebt een tijd, 15 even maar. Maar ja, nou ja, dat is dan dreef, want de beste samen verboen. Dus daar moest ik eerst wel aan wennen. Maar toen had ik verkeerd om boeten de provincie voort, maar na je uitdaging verder te gaan. Ja, de Floriade in Almere, 2020. Ja, en mijn eigen beleerde feestjes hier te smeten, had ik nog van mezelf ik dien. En ik had echt een vrouwbaan, dus dat is prachtig. En takkelijk ben ik achter de schermen wel belutsen bij culturele haatzet, want dat kan ik natuurlijk nooit loslitten. Nee, en is die Pine, is die nou oors, nou het bijna te beginnen stiert, waar al die Minskis-projecten hier, al die meesten die het in het spier kwamen binnen, verzacht dat die Pine? Ja, nee, ik ben hartstikke gelukkig. Oh. Dat is al lang voorbij. Oh. Waarop? Nou, dan horen we erop. Nee, erop horen. Nee, want het is toch geweldig om te zien hoe we dat mooi waar voor elkaar bracht haar. En is het dan exact dat was toen in 2007 zeidest van het publiek, wat waarschijnlijk toch in 2018 bij het ze het oer. Ja. Ik zeg ik bepaalde koppen dat ik denk van die zil dat grif tocht haar. Ja. Was toen in de holle hierst, is dat ek nou wat het worden is? Ja, ik vind van wel. En waar blikt dat uit? Nou, we wonen met Friesland naar een verdieping. En dan maar stinken de boel hier optillen en de feestjes hier smeten. Nou, dat hebben we dien. En we wonen zwaar hier dat ik een nieuw lidmaatschap krijg, zodat we een beweging in gang brengen zo die het verder gaat. Nou, die gaat verder. Dat is juist door mij Kening van de Grijden. Hoe we die hele verhaal over de biodiversiteit, over het landschap, hoe we dat oppakken met elkaar. Dus juist wat er in de provincie uit de wijzet is. Dus juist hoe het jou het opkrezen is. He, wat er al hier om culturele infrastructuur bij komt is. Grote evenementen, exposities ben mogelijk. Mata Hari, nou, Almatade, maar ik ken wel trok in. Dus wat we bedoelden met cultuur, dat kan werken als een katalysator voor ontwikkeling in Friesland. En dat zorg ik gewoon alle dagen. Nou, en dan denk ik, dat hier ik vertekenen in 2007. Dus het is eigenlijk nog groter worden en met meer impact als toen tochtest. Ja. En het is juist gewoon hoe het zo'n evenement, want dat is wel, dat hier toen ik dacht, we moeten een punt hebben, 2018, maar een duidelijke deadline, want die Friesen moeten dan echt een skop onder de kont hebben, want anders dan blijven we hier wat hingen. En 2018, dat is dan zo'n punt en er werken ze met elkaar naar daar. En nou, dan gebeurt er wat, want het maakt gewoon clear en we willen een goed programma hebben. Nou, hij zag het werken, dus ik denk dat is fantastisch. En binnen Peermeester die zijn van Hajo zei dat van de omroep en Oetsiet en Roer van ja, maar wat dan daarna? Dus wat is de volgende skop onder de kont die te Friesen hammaat uit de culturele haatzet in voorbij is? Nou, jullie hebben u zelfs eigenlijk al opline. Dat is wat we doen met het landschap, cultuur, meertaligers. De kwaliteiten van Friesland, want daar ben we mee aan de gang. Dat gaat verder. A sense of place, de hele Waardkust ontwikkel je. Het verhaal van de biodiversiteit. Hoe gaan we om met het landschap? Hoe kunnen we op een snellere manier een dwarseme provincie worden? Waar mensen heel goed leven en werken kennen. Dus een nieuwe economisch perspectief van Friesland. Dus eigenlijk het rapport wat er uitkomt met de legacy en de opbrengst, kunnen we eigenlijk wel nemen een skop onder de kont naar de toekomst. Ja, misschien maar we dan best een doel stellen, want dat helpt enorm. Ja. Wat is, welke voorstelling of iets, welk ding, één ding, justo het meest naar uit in 2018?
Ja, de iepening. Oké, nou, dat is al haast. Ja. Dus, ja. Ja, en oké, en dat is mooi. Laatste vraag, en dat willen denk ik best wel een soort mensen je weten. Want nadat toch de teleurstelling en uitnaaien naar Almere, wat natuurlijk een fantastische werk is, dat zei ze ook. Ja, zeker. Maar ja, dat is, Almere, dat is Nee, Almere. ja. Prima, maar zullen we daar ook nog wel eens waarom in het maatschappelijk leven in Friesland in de toekomst? Ja, ik heb een broodbaan en tegelijk ben ik My Sense of Place aan de gang. Hè. Daar ben ik voorzitter van de stichting. Ja, maar dat is ik wat achter de sketch. Zullen we daar nog een keer? Maar het erfskip ben ik aan de gang. Dat is die stichting die het heel mooi sociaal design van Friesland maakt. Ik zal je grauw zitten, daar ben ik ambassadeur voor. Nou, misschien, ik ben heel bot met Friesland aan de gang. Okay. Altijd. Nou, we wachten het al. Janne Wietske, hartelijk bedankt. Jongens, applaus voor Janne Wietske. En dan hebben we nog één keer Willy Dark Trousers in de Splinters. En dan geven we op de prijsuitreiking van de bonussen van de Iepen Meanskips voor ons.
Willy Darktrousers en de Splinters. Handtekeningen delen ze uit, als je dat wilt. Ja, we gaan nou oer. Johannes, kom erbij. Ja, we zien Johannes Kramer, de deputaire van de FNP van provincie Friesland. Nou, wel even een applaus waard, toch? Ja. En is de microfoon al te gek. Wij gaan oer op de uitdrukking van de bonussen van het Ieper Meerskipsfonds. De meesten in de zaal weten het waarschijnlijk al je wel. Maar nog even voor de meesten thuis en die terug op de stream. Even in 2 zinnen. Wat is er alweer het Ieper Meerskipsfonds? Het Ieper Meerskipsfonds is bedoeld om initiatieven vanuit de Meerskip zelfs te stipjen, mooi provinciaal yield, om ze een slinger te jaan zodat het realiseerd worden kan. Dat zijn allerhande initiatieven, maar die in geheel bijdragen aan de leefbaarheid in het dorp en stad. En ik heb wel begrepen dat de return on investment, zeg maar elke euro die je erin stoppen, komt eigenlijk wel zo'n keer waarom. Kun je dat eens uitlezen wat het budget? Nou ja, het Ieper Meerskipsfonds maakt het vaak initiatieven mogelijk. Net omdat ze het helemaal financieren, maar kijk, omdat ze dat laatste setje jouwen om het te regelen en verder te krijgen. En dat is juist dat, ja, dat liet het moeilijk vertalen in elke meer zoveel euro's. Maar de willen bij de mensen is er net minder grut om. En van lieds tot grut, het heeft al zijn effect. En ik denk dat het daar mooi een heel soort in beweging zetten wordt. En het bewijst hem elke keer weer. Want er zijn elke keer een heel soort onvragen weer voor het hier bij Meerskipsfonds. En daar doen we het voor. Juist, nou, Dook is bekend, meidje. We gaan net het hele juryrapport voorlezen. Want we werden bijna van Facebook al keild. Dus we hebben de vaart erin. Dus hij je woon, ren je erheen. En dan let er mij wel eens jaren waarom het zo fantastisch weer. Johannes, de eerste winnaar. Waar ben dat? Nou, er zijn 3 nomineerden in Noord Eerst. En die neem ik toch even op als goed vindt. Het Bijen- en Bloemenweide, het Bintje van Semar. Dan het geschiktmaatje van het lokaal Oude Squalle ten behoeve van het jeugdtoneel in Noord-Burgum. En de Ruud Wiersma Experience in Bedaard. En de winner is? En de winner is Noord-Burgum. Het geschiktmaatje van het lokaal Oude Squalle. Applaus. En Bindi in de Bindi direct. Ja, daar is het. Meestal wil je hem even hier. Ja, Jochem, kijk, daar komt er aan. Ja, hier hebben we Noord-Burgum. Nou, klap maar even terug, hè? Ja. Alsjeblieft. Zeg eens om. Hoi, daar ben je wel. Ja, zeker. Geweldig. Alsjeblieft, VM. Ja. En de blommen. Oh, de mooiste, ja. Ja, nou, blijf maar lekker staan. Ja, de volgende nomineerden. Dan gaan we naar Noordwest. En daar wie 2 nomineerden. Dat wie de Kloostertuin als proeftuin Jester Bjerm. En Buiten de Boot uit Ljouwert. En de winnaar is... de Kloostertuin als proeftuin Jester Bjerm. Ja, ben je hem hier, meesken? Eens even Sjen. Ja, is Jester Bjerm hier? Ik zie geen beweging. Ik zie geen meesken. Nou. Jawel? Ja, daar is het. Ja, applaus. Hey. Zeg eens zo. Kom erbij, jongens. Ja, hartstikke mooi. Kom er lekker bij. Gefeliciteerd. Ja, foto natuurlijk. Ja. Pak hem maar aan, alsjeblieft. Alsjeblieft. Mevrouw, je krijgt even de blom, want je staat er dichtbij. Alsjeblieft, gefeliciteerd. Mooi. Johannes, de volgende nomineerden. Dan gaan we naar het Waard. De Zilte Pluktuin van Terschelling. De retraite voor vrouwen met borstkanker, ik op Terschelling. En dan Beleefbaar Buren Ameland. Ja, die ben ik. En de winner is... En de winnaar is, maak het wel goed, hè? Maar het is de Zilte Pluktuin van Skilge. Ja, ben je hem hier? Ben je meestal van Skilge gaan? Is even Sjen. Rob eens even, ben je hem er? Oh, komt er aan. Ze komen er aan. Asje. Oh, hij had al bij hem. Iets zilts misschien. Jongens, kom op, hè. Wie zei, we bijna van het internet ouwe hellen. Ja. Ja. Oh. Ja. Hallo daar. Hoi. Zeg eens zo. Yes! Ja, applaus. Maar je giet het dan. Dankjewel. Gefeliciteerd. Super. Gefeliciteerd. De Mooi. volgende regio. Dat wie in de Waterland. En dan gaan we naar Zuid-Eerst. Daar is nomineerd Matahari van Jereveen Smellingelaan. Meet Me at the Fountain Akremnes. En De Griene Weg van Bakkeveen. En de winner is... Bakkeveen, De Griene Weg. Ah. Ben die er? Ja. Want volgens mij hebben die van de microfoon horen.
Die meneer die al in de uitsturing een keer. Applaus nog maar even. Ga maar heen. Ja, dankjewel. Gefeliciteerd. Dankjewel. En dan ben we aan de laatste, en dat is Zuidwest. Zuidwest. En daar binnen nomineerd de rockopera Tommy, even niet zo wat verjaard. Loert van Ries en Gruttepier, de bezinning van Kimswert. And the winner from Zuidoost is... Rockopera Tommy. Hey, nou. Kom naar voren. Geweldig. Nou, dames en heren, dit zijn alle winnaars van de Iepen Meeskips Fonds bonussen. Maar ik graag nog een applaus voor alle projecten die je wilt binnen, maar net woen. Applaus. Succes. Hans, was het zo vrolijk wees om even te komen voor een mooie groepsfoto? Ja, we maken nog even een groepsfoto hier. Met de fotograaf, daar stiert er jongens. Even op een foto. Hoera. Geweldig. Hartelijk bedankt. Blijf nog even, jongens, blijf nog even staan. Dit wie Iepen Up Live van deze keer. Ore week ben we er weer op Waasje en dan keer het oer Leeuwarden waterkampioen. Want Lauwert is het beste in wetter van de hele wereld. Ik geef het door haar bij studenten met prototypes. Er zijn bijzondere meesken. Het is correct voordat het kunstwerk van Daan Rozengaarde op het Ceylon ontbleerd te worden zal. Kom dan alle jaar weer hier. Of sjug weer mij op een stream. En bedankt Patricia. Bedankt de regie, bedankt meester van Omroep, bedankt het publiek voor het komen. En de tap bloot nog even Iepen op uw kosten. Onbeet door de provincie, dankjewel. En een hele fijne nieuw nog. Dit ga ik uitdelen. Mooi.